In de prehistorie hadden ze nog niet zoveel kleurenverf als wij nu hebben. Om verf te maken gebruikten mensen pigmenten die ze uit de aarde haalden. Geelbruin, oeker, roodbruin, sienna en donkerbruin, omber. Hier maakten ze verf van met eieren en water. Soms gebruikten ze, heel vies, zelfs urine in de verf. Dat zal dan wel stinkverf geweest zijn. Verder schilderden ze ook met bloed en tekenden ze met houtskool. In deze video laat ik je zien hoe je verf maakt met natuurlijke ingrediënten. Je hebt het volgende nodig: 150 gram bloem, 150 ml koud water, 200 ml warm water, 2,5 eetlepel zout, een mengkom, bakjes om de verf in te doen en natuurlijke kleurstoffen. Je doet eerst 150 gram bloem in een mengkom. Je voegt 150 ml koud water toe. En er komt nog 200 ml warm water bij. Je voegt nog ongeveer 2,5 eetlepel zout toe. Klop nu alles goed door elkaar heen, zodat er geen klontjes in je verf komen. Verdeel dit mengsel over een aantal verschillende kommetjes. Wanneer je verf nog wat waterig is, doe er dan nog wat bloem bij.
Bedankt voor het kijken, maar vergeet niet om te liken en te abonneren.